Aliet, best wel een boodschapje. Hallo, ja. Wat gebeuren is er nou en dan? Maar dit keer niet van mezelf. Of van die mem. Nou, voor de voedselbank. De komende weken kan elke niet een boodschap doen voor de voedselbank. En die kunnen dat eten dat we uitdelen aan mensen die zelfs te meer geld hebben om goed eten te kopen. Ja, en denk nou niet, dat valt wel wat mij. Waar gaat hem niet nog geld om eten te kopen? Nee, Reinoud. Koffie? Wist u dat? 1 op de 10 banen nu sloen onder de jaarmoedergrens libbet? 1 op de 10. Dat is een heel soort. Mag ik haar? En onder de jaarmoedergrens, dat betekent niet genoeg geld in huis om knappe kleren te kopen. Of goed eten of voor een sport. Of om een mooi boek of leuk spul te kopen. Koffiemok. Ien op het zien. Basta. Daar zit ik op mijn listje. Als het 30 bent in een klas hast, binnen dus 3 bent per klas. Ja, gemiddeld, hè. Want de binnenplakken, dwarpen, staatswieken, het voor een minder jaarmoeder komt. Wacht. Ries. Deze. Maar er ben echt plakken dat het volle meer is als gemiddeld. Vlees in blik. Ik neem knakwassen. En om die mensen te helpen met een extra doosje vergezen bradskippen, is er dus de voedselbank. En die helpt hun wordt overal bij fabrikanten die met restanten zitten, bij supermerken die het woord voor jou het onverkeerbaar is, maar echt gewone mensen, lief als Do en ik, die wat extra bradskippen doggen en die inleveren je bij de voedselbank. De komende weken is er een grote actie. Mensen te vreten, bradskippen te dwan en in te leveren bij de voedselbank. En dit doen een heel soort supermerken om mij. Maar ik ben de Rioen bij Gelieks en omroepen. En die samelen die bradskippen en brengen het voor die naar de voedselbank. Zodat azen in de koude, maar ik dure wintermannen die meesten wat extra eten en drinken krijgen kunnen. Het is dus vol belangrijk dat spulkepers het even bewaren blijven in. Dat niet te gauw hoe de datum is. En dat het spul is, ja, dit meisje echt wat onthaal. Van die dingen die je altijd boven broeken kennen. Wat een goed idee. Ja, hè? En Omroep Friesland doet echt bij. Je kinderen vanaf 8 december je bradskip naar de omroep brengen. En die zwaagt dan dat het bij de voedselbank te lonen komt. Nou ja, en ik sta hier in Dokkum, dus ik breng het binnenkort wel even. Dikke doei! Oh ja. Nou weet ik het wel, maar Aliet kan wel rustig onder, want de actieweek meer van 8 tot en met 19 december. En dan kan elke een haar samelen eten naar de omroep brengen hier in Ljouwert. Dus, betekent een leuke actie. Check, shop en ontdek!